wat het maximale budget wijzen kan die ervaring. Alleen het probleem is gewoon met de Friesro-bonte koeien. Kijk, wij hebben wel slagers die willen elke week van ons wel een paar koeien hebben. Maar ja, dan zijn we voor het eind van de zomer zijn we los. Naar mijn weten is er nog niet een bijeenkomst geweest na het fosfaatverhaal met zoveel eigenaren en liefhebbers van Friesro-bonte koeien. En ik denk dat het heel mooi zou zijn als we hier toch met een soort plan kunnen komen waarbij we met elkaar meer die koeien een plek kunnen geven binnen Nederland. Als er wat ras rijden was, dan mag je dat normaal kan wel. En dan mag je net één beleefboerderij zetten, want dan heb je 80 kei. En dat is het. En de rest keert uit. Ja. Maar dan mag je het normaal kan ervan. En dan kun je er komen. Ja. Liek had ik niet eens krijg ik zijn in een vergadering. Het is belangrijk om maalkoor dingen te beschermen. En als je wat wil, dan mag je geerwerkje. Een coöperatievorm. Het gaat niet om het beleefboerderij, het gaat erom dat het ras daar maar rijden wordt. Daar moet het naar worden. Friesro-bonten zijn er nog maar heel weinig. Dus misschien is het toch eens goed om met elkaar te gaan zitten. Om met elkaar te gaan kijken van hoe kunnen we dat aanpakken. Dat er toch meer bekendheid komt over die Friesro-bonte koe. En dat het een hele aantrekkelijke koe is voor andere boeren ook om op over te gaan. Dat zal daar een stukje emotie bij maken. Want ik denk net dat er het opnemen kan binnen de Holstein. Het is uniek, het is streek-eigen. En ik denk dat daar wel merk voor is. Ik met name in de takkomst, mooi. Minder kunstmest, lietskalen, dwarsum. Het is een dubbeldoelkoe, lange leeftijd. Kunnen toe met weinig krachtvoer. Ja, ondanks dat wij in Groningen zitten, vinden wij deze koeien prachtig. Dus het is gewoon de mooiste koe die er is.